Maarten Scholten, ja, we liepen erachteraan. Er was eigenlijk niks aan de hand. En toen? Ja, toen is helaas het transport onderuit gegaan en hiermee het transport ten einde. Wij kunnen nu nog niks zeggen over wat er gebeurd is. Hij is omgevallen en vanaf nu gaan wij even een onderzoek pakken. Wat we wel kunnen zeggen, er is niemand gewond geraakt. Dus dat is voor ons het voornaamste. Dit is een enorme klap voor ons allemaal even. Wij doen dit niet over één nacht ijs. Wij hebben hier ruim 1,5 jaar geleden zijn we hier gestart. Met grondonderzoeken, met allerlei testen, voorzorgsmaatregelen. Maar ja, dat heeft helaas anders mogen blijken. De oude transformator is gisteren weggehaald, langs dezelfde weg. Klopt, ja, die is langs deze weg, over dezelfde weg afgevoerd gisteren. Dus in die zin wees niks erop dat er iets mis zou gaan? Nee, de voortekenen waren goed. De baan hield zich goed gehouden, maar dat was het transport van gisteren. Ja, dit wordt natuurlijk een enorme domper, is dit. Ja, hoe nu verder? Daar kan ik nog echt geen uitspraak over doen. Ik sta ook nog even, dat zul je aan me zien denk ik. Dit is een enorme terugvlak. Dus wij moeten echt even terug hergroeperen. Nu zorgen dat de site veiliggesteld wordt. Zoals ik zeg, geen gewonden, dat is voor ons het belangrijkst. En nu gaan we vanaf nu al het programma starten om te kijken hoe we dit kunnen oplossen.